Goedemorgen en welkom bij een nieuw Admiraliteitsjournaal. Juster, toen was hij een Genietse kind van de Marinierskapel en van de kast. Maar Joet Vreed is de nieuwe dag. We staan hier in het haatkantoor, het epicentrum van RTV NOF in de Admiraliteitsdagen. Maar wat er echt in het epicentrum van de Admiraliteitsdagen zit, Joet, dat is Sjoek Nutma. Hij is muzikaal leider en we zullen eens even jaren hoe hij het Joet had. Kom maar mooi. Sjoek Nutma, jij bent de muzikaal leider van de Admiraliteitsdagen. Vertel eens, voor de mensen die het net weten, wat houdt dat in? Ja, dat is samen met de muziekcommissie nadenken van wat voor invulling we jou aan de midjes, de jongens, op de vreed, op de sneu, de snij, maar ook al de tongetjes die we nog wel achter de rug hebben. De Marinierskapel wie het eerste voorbeeld van en de kast, de tweede. Wie een prachtige prelude van het geheel om zo te zeggen. Neem eens mee in een dag van jouw werk. Je staat op, wat gebeurt er? Wow. Dat is wel een heel ingewikkelde vraag, want er gebeurt heel veel natuurlijk. En zeker in deze weken, dan ik ga mijn normale werk en dan daarnaast, dan doe ik dit er nog bij. Ja, dan zit de telefoons in redgloeiend en de mails die gaan heen. En je bent heel veel aan het praten maken van hoe kun je nou de goede repetities doen, hoe is het muzikaal. We hier in Snijn hebben een hele lange repetitie met de bandleden. We hier in Wazi met Vanger een hele lange repetitie. Van Media hebben we een lange repetitie. Ja, daar praat je eigenlijk alles in al. Wat zie je hier? Dat is een flink skot, dat is een decennium. Hoe hou je die passie er in? Eigenlijk komt het vooral omdat die muziek gewoon hartstikke leuk is. En dit is zo'n fantastische omjouwing hier. Het had zoveel in zich. Dat bloot elke keer weer de moeite waard om iets bijzonders te maken. Maar ik na te denken van, hoe kunnen we het nou weer over doen? Hoe kunnen we het nou weer spannender maken? Straks hebben we een troll op met het orkest. Daarna komen de artiesten dan deel. En de plaatst eigenlijk alle stukken mee terug van wij hadden het zo instudeerd. Klopt dat ik nog met die voorstelling. Dan jongen we met hem terug en dan geven we het volgende stuk weer door. En is het dan nou al die 10 edities elke keer weer hetzelfde? Misschien keusje wel? Of is het je hem elke keer weer wat naar je creativiteit in te smieten? Dat krijg wat oors ervan? Dat is elke keer echt oors. Dus we beginnen eigenlijk van begin steeds weer op nij. Nou, dit is toen dan de uitdaging voor zo'n 4 trijenpodia te doen. Maar de breedstreerde in de medisch er dan nog bij. Ja, dan begint continu op na te denken, wat kunnen we doen? Hoe is er op een leuke manier invulling aan? Welke thema's neemt er in mee? Ja, dat is gewoon elke keer weer een uitdaging. En ga je een beetje gezonde spanning, wat stress? Of denk je van, nou, het gaat al hartstikke goed? Ik heb zeker gezonde spanning. Je sliepen er wel nachts? Ja, dat is dan wel mooi, hè? Joost joeg een mooie show, maar zei je maar, achter de schermen gebeurt er van alles dat rek me houden weer mat. Sjoek Nutma is de man die een derde gaande houdt, tot zien hier voor de Admiraliteitsdagen. Dus Joen, Night of the Praams, Ogeen, Vangrail en een soort orenartiesten. Ik zou zeggen, je mag erbij wezen. Ik wens je hem een hele mooie junta en ontmoet mij een nieuw Admiraliteitsdagenjournaal. Hoi!